zijn nog steeds in het gestolen stadje met de kikkermensen. Zullen ze maar even noemen. Daar ligt er één, kikkermens. En we denken dat we, als we even de kaart laten zien, en daar kwam een gast uit de mist, maar dat maakt niet uit. Ja. Dat we helemaal hier naar beneden moeten en dan helemaal onderlangs en dan kunnen we naar Rooswater Park. Ja, alleen omdat het een oldschool spel is, waar we vergeten dat er geen autostations zijn en dergelijke, waardoor nu alle plekken waar we geweest zijn en afgebakend met de kaart weg zijn. Ja, dus dat is gelukkig hebben wij een ijzeren geheugen en weten we precies waar we naartoe zijn. En wie is het gast? Je krijgt ook helemaal geen experience of zo, dus het maakt het niet uit als ik er zo langs ben. Nee. Volgens mij is het juist de main proef van het spel dat je niet meer alles vecht wat je ziet. Ja. En zoals je merkt, sidderen we van de angst. Ik ben doodsbang. Ik ben echt. Terrified van jou. Ja. Ik weet niet jou met z'n derde, maar. Nee, ik voel me echt. Even kijken of het goed loopt. Ik werk als een tikker dat ik elke 2 seconden op de kaart moet kijken. Gewoon helemaal rechtdoor en naar links, niet meer op de kaart kijken. Je kan het wel. Ja, maar ik wil nu alweer op de kaart nee, kijken. Nee, doe het niet. Kijk, nu komt er weer een gast uit de mist. Oh, daar is die. Nee, nog één. En nog één. Het is wel druk. Ja, het is wel een overbevolkt dorpje, als ik het zeg. Ja. Wat zouden met al die mensen gebeurd zijn? Want het zijn gewoon mensen. Ja, het zijn gewoon. Of zijn het twee demonen uit de mist? Misschien is dit hele dorpje door die beesten gemaakt en dit is een chill plek, zeg maar. Ja. Want ik blijf erbij dat jij eerst aanviel. Jij pakt tegelijk een stok. Dus ja, dan is het logisch dat iemand anders dan zoiets heeft van ja, het gaat mooi niet door, ik ga gewoon over jou heen kotsen. Ja, dat is een logische reactie. Je ziet dat je in zijn baas dan krijg je kotsen. Ja. Nou hoop ik dat er hier zo'n gevuld zijn. Ze zitten overal, hè. Peter, loopt dit niet dood? Ja, dood. Dus al onze plannen zijn verloren dan. Het loopt dood? Nee. Nee, hier rechts loopt het dood. Even kijken of het rechtdoor ook dood loopt. Alsjeblieft niet. Oh. Het is tunnel, kunnen we daarin? It's locked! Oké, we gaan dit oplossen. Is hier een oplossing voor? Is een caravan daar? Het is ook allemaal afgesloten. Klik het eens aan daar, het hek. Volgens mij hebben we het al gedaan, man. Dit hek. Daar is een slot op. The road is blocked and can't go any further this way. Hoe dan wel, spel? Wat is dit voor level design? We kunnen misschien helemaal om via Nathan en Eve? Ja, dan gaan we gewoon terug naar dat. Ja, dan via die hoofdweg weer. Hier is er een van de hele wereld is weg hier. Nou, oké, dan gaan we nu dus terug via dit. Is dat rode stipje daar zo op de kaart? Tik dat we daarheen moeten of zo? Dat rode vierkantje daar? Dat dat de juiste koers is ofzo? Ja, dat zou wel goed kunnen, want het andere savepunt staat niet aangegeven. Ah, kots niet over me heen! Wegwezen. Jij lokt het uit. Je keek hem eng aan. Ja, maar je keek je niet aan zo van, kots is er lekker over me heen. Misschien wel. Je weet helemaal niet hoe je keek, zie je zijn hoofd soms? Kijk, dit is gewoon het savepunt. Zie je? We liepen nu langs het savepunt. Ja, misschien moeten we gewoon doorgaan en dan. In plaats van dat we gingen gelijk terug, misschien moet je door. Ja. Top. Nou, ik heb het op zich wel naar mijn zin hier hoor, dus die gasten, we lopen vaak wat. Bleh. Bleh. Ik ga ze uitlokken. Bleh. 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 Kijk, dan moet ik. Ja, dan ga ik hier naar rechts en dan weer naar rechts en dan ga ik in de mooie straat kijken. Ik denk dat er een moment komen dat we niet meer langs kotsende dudes heen kunnen komen zonder dat we gestraft worden. Mag hopen tenminste. Wacht. What the fuck are you doing in the night? Hier is iets mee. De apartment gate key. Kaart kijken. Apartment. Zo, we hebben echt. Blue Greek apartment. Oh, nice. Oh, dat is gewoon daar zo en dan kunnen we naar boven. Oké, dan gaan we nu. Wauw, dit is. Ik hoop niet dat dit vaak voorkomt. Dat ze op zo'n verborgen plaats de main sleutel ligt. Ja. Maar ja, het zal wel zo zijn, blijkbaar. Ja, oké. Nee, hier heb ik niks op de zon. Deze heeft een murderer nu. Omdat het nog genoeg geeft. Oh, daar is die. Ja. Wel winnen. Ik heb nog haar tennis. Nee, dat is mij niet. Maar dat weet ik niet.
Mortal. Blijft het raar. Nou, je bekijkt het maar. Zie je. De rest van je leven. We hebben de key! We hebben vooruitgang gemaakt. En dan gaan we nu die vooruitgang gaan we verzilveren in een vis-à-vis met onze vrouw. Onze vrouw, dat klinkt heel erg. Onze vrouw klinkt heel erg. Met de vrouw van het hoofdpersonaal. Van het, de, het, een kaart. Andere, met toch wel acties met z'n tweeën zitten. Je probeert je allebei in de overal persoon te plaatsen. Moeten we nou, deze kant konden we nog niet op, hè? Als ik nu. Ja, wel, helemaal doorgaan, dan kunnen we de sleutel en dat ding douwen. Oh yeah, kots over me heen. Oh. Puke on me. Awkward fetish momentum hè. Ja, ik denk het. Bel me, bel me. Bel me. Het is toch tijd om wat meer persoonlijke noten aan te doen. We hebben een sleutel. En we gaan met de sleutel gaan we nu. Terwijl er gerammeld wordt met van alles. Ik heb op die gay ben. Dan zit dat voor jou aan. Nou, door de Darkness Gate ofzo. Er stond iets met Darkness naast in het bloed. Oké. Is locked. Maak je inventory. Start. Inventory. Toch gemakkelijk hè, is die beest in je nek zit. Ja. Old looking key that I found in town. I can't use that here. Waarschijnlijk is dat het hek wat ernaast zit. Ervoor. Er zit toch een hek naast aan de rechterkant hier zo. Oh. Woodside apartment. Oh, ik word geraakt door een kever. Het is fuck. Gewoon rennen, stop met de kaart X. Dus ik screw die kevers. Dit hek hier links. Er zit een slot op. Yeah! I used the apartment gate. Druk aan voor het beestje rik. Dan, we zijn binnen. Tijd voor progress. Oh. Tijd voor de kaart. Nou, ik weet de kaart waar ik mijn hoofd ondertussen. Maar blijkbaar niet. Ja, maar ik druk steeds boven. Fuck dark! Oh, je mond. Oh yeah, we gaan naar binnen. Ja, zullen we gewoon gelijk naar binnen gaan? Dan kunnen we even in die steeg kijken. Nee. Zo, die deur, hè? Wat gaat er nu gebeuren? Ja, nu wordt het wel spannend, want nu zijn we binnen. Net waren we nog veilig buiten met kotsmonsters en nu is het fucking donker hier. En er is geen geluid meer. Nee, maar dat komt nog wel. Even rustig lopen. Ah, een save point. Ja. Het is use the save point. Tut. Is hier iets? Ik weet niet, ik moet even wennen aan de game mechanics, dus ik weet niet precies wat ze. Oh, hij kijkt naar... Oh, een dankje daar. Ja. Health drink. Hoe gebruik je dat? Als je kunt zien waar je health is, dat zou ook fijn zijn. Ja, maar dat zat helemaal niet in beeld, hè? Daar zou zeggen, het startmenu dan. Maar dat was bij Silent Hill 1 toen, bij PewDiePie toen kijk ik zo. Kijk, schaduw. Oh. Nice. Nice. HD remix, nice. Ja. Zou het een origineel als schaduwen zijn? Waarschijnlijk wel. Er staat iets op de... Vraagteken. Kunnen we hier doorheen? Ja, kunnen we hier doorheen. Wat zit er achter deur nummer 1? Arrgh, een monster. Voetstapjes. Oké, er zit hier een beest. Sowieso zit hier een beest. Achter je. Achter me! Nee, niet achter me. Ik denk hier binnen. Maar ik ben niet bang. Het wordt harder. Ja, dat is... Ben je bang? Het is gewoon zo'n gast zonder benen. Hoe maak ik die battle stance? Battle stance en dan sla ik hem gewoon op zijn kop en dan sliep ze hem. Zit hier? De lak is gebroken, ik ken het ook niet. Zit hij hier dan? Ja, daar zit hij. Fucking ja. Die man. I've got nothing on me. GI, I've got nothing on me. Ah, tot voor meer. Nothing on me. Weet je, kregen we een zwaard mes of iets dergelijks later. Hey! Ik heb niet dat hele spel zo knullig met een stok blijven rondlopen. Jij, hoe kan die dingen gast hebben? Ja, hij verdwijnt ook echt in de... Ik ga hem halen hoor. Het is een val. Het is geen val. Het is een val. Denk je dat ze... Ik denk dat dit spel te oud is. En dat ze dus daarom niet kunnen programmeren dat er ineens een ziek CGI ding of zo is. Hey, come on!
Kijk het ook maar gewoon. Hier binnen. Nou, je kan wel een veel shit naar binnen. Ik hoop niet dat we alle deuren moeten bekijken om weer een sleutel te zoeken. Waarschijnlijk wel. Dus dat zijn deel 1 wel in elkaar, blijkbaar. Kastjes bekijken. Dit is op zich wel een nice appartement. Dus dat zet de achterdeur ermee in. Het lijkt te lang gesproken. Dus vooral naar de diepe bas die wordt gepakt. Ja, het is een soort pulserende geluidssensatie. Pulserende geluidssensatie, goede verwoording. Ja. Ja, ik denk dat we de titel hebben tot te pakken hebben van ons. Hier is niet echt iets te vinden. Het zou chill zijn als dingen shiny en glimmen en zo. Als je... Ja, maar hij kijkt wel naar Points of Interest. Dus, the search from the past shall remove the nail that stops time. Denk ik cryptisch. We moeten iets met die klok doen, dat is al duidelijk. Ja. Dus het moet even onthouden. Onthoud, noteer, citeer, klok. Onthoud, noteer, citeer. Hungry. Henry, Milton, Salt, Scott? Scott. Dat zijn drie namen. Henry. Oké, is het zo'n spel dat we dingen op moeten gaan schrijven en moeten onthouden, denk je? Wat? Nee hoor. We zijn fucking genius. Komen we erachter. Als dat zo is, dan zien we het wel, toch? Ja. Zeg maar een hoop suspense voor niks, jongens. We gaan weer naar buiten, want volgens mij heb ik hier alles wel gezien. Zo'n awkward pace, het leeft nog natuurlijk nog. Ja, die gaat ons weer, maar daarom vind ik het wel chill om die radio gewoon aan te laten. Want dan weet ik tenminste dat er iets aankomt en dan schrik ik me niet. Het is toch een horrorspel? Je wilt toch een horrorspel? Nou, ik voel... Ah! Hij staat! Hij staat voor mijn neus! Ik... Kom aan! Mortal, echt. Ja, hij is natuurlijk gewoon full health. Ja, hij is gone. Misschien moet je potion drinken. Ja, zijn we al een paar keer gehit en straks zijn we opeens dood ofzo. Ja. Health drink. Oh kijk, er staat, dat is je held, linksboven. Kijk, zie je? Zie je nu voor de... Oh ja, we waren bijna dood joh. Ja, we waren bijna dood. Maar nu... Now we are very much alive. En op weg naar... Weer een reis. Hier, dan ga ik deze deur in. Locks gewoon. Het is een ander soort reis, hè, trouwens. Ja. Dat is kut. Het is echt heel kut dat ik niet voor me kan zien, zeg maar. Dat is een kamer. Die loopt langs de kamer. Oh, volgens mij is het lockbroken in deze. Oh, sorry. Dat is nooit mijn bedoeling. Looks like the lock's broken. En dan gaan we deze kant op. Met een kastje daar zitten? Ja, even terug. Misschien zit er een X in of zo. Of een lichtknopje, zou ik wat chill zijn. Ik denk niet dat er veel lichtknoppen in dit spel zitten. Ik weet niet meer. Denk jij? Nou, denk het ook niet. Ik denk ze ook sowieso niet aan het gebouw te zien dat ze een elektriciteitsrekening betaald hebben. Dat zou gewoon taal chill zijn. Ja, we kunnen hier naar binnen. We krijgen weer een ander muziekje daar waarschijnlijk. Niks. Hotelkamer. Oh. Staat daar iemand? Ja. Er staat. Oh, nee. Paspop. Sognitivus. Kut paspop. Het is donker hier. Paspop en van die paspop shit en zo. Paspoppen doen dat goed in horrorspellen. Ja. Gewoon. Omdat ze ook helemaal niet... Het is zeg maar een symboliek van de mensheid en het beweegt niet. Ik wilde allemaal ingewikkelde dingen zeggen, maar ja. Paspoppen zijn gewoon eng, omdat ze eng zijn. En ja, dit is volgens mij... Kan ik dat ding niet investeren? Misschien moet ik... Hij is een fucking lamp op. Chill. Get the lamp. Het zou mogelijk zijn. Ik druk op A als een man, maar... Oh, wat is dit? Dit is dat voor ding. Ik sla hem. Ik sla het kapot. Oh, die nieuw hou. Het zijn zeg maar benen aan benen. Ja. Ik kan nu ook sick lopen waarschijnlijk. Oh, nee, het is nog niet dood hoor.
dood? Ja, okay. Het is dood. Ja, ik denk dat het allemaal armen en benen hier. Ik weet niet wat de fuck dat was, maar het is wel chill dat we nu een lamp hebben. Ja, we kunnen nu een beetje normaal rondkijken. Dat is wel wat. Ik denk in ieder geval dat we op het goede spoor zitten. Ja. Het enige wat ik nu kan denken is... Just give me the light. Just give me the light. Just give me the light. Shut up. We hebben een lamp, dus er is niks meer om bang voor te zijn. Moest hij naar die kant op? Naar die kant op, toch? Ging nou... Nou... Ik wil niet teruglopen, zeg maar, nu. Maar ik loop volgens mij niet terug. Volgens mij loop je nu juist wel terug. Ja, volgens mij, ja, ik loop terug. Ik loop terug, ik loop terug. My bad. Je moet proberen voorbij die camera te rennen. Dan is de camera normaal. Ja. Ik kwam uit, volgens mij. Ja, nu ziet de camera niet normaal, want ik ga op die radio. Ja, dat is niet meer. I can't get the door open. Oh, we hebben nu licht, nu kunnen die klok bekijken. Oh, ja. Ja, dan ga ik weer terug. Oh. Ze spannen weer gewoon. En ik kan hem niet zien natuurlijk. En dat vind ik... Ja, vrouwen, hè? Ja, ik word een beetje... Ik word hier een beetje moe van, jongens. Open die shit op. Zij zijn we bijna dood nu. Moeten we weer de helft slapen, sinds? Ja, we zijn bijna dood. Maar dat maakt niet uit. We zijn nog niet helemaal dood. Oké, nu kan ik dus naar de klok kijken. Ja, er gebeurt iets. De klok staat om iets over 10:50. Ik denk dat het specifieker moeten zijn, het staat over 13:30. Ja, 13:30. Wat betekent dit? Ja, blijkbaar komen we zo meteen ergens iets met cijfers en dan... De klok staat... nou, om precies te zijn 10:42 en 15 seconden. Dus we moeten onthouden, denk ik. Ergens komt op de keypad misschien 10:42, 15. Ja. 10, 42, 15. Heb je dat? 10, 42. Moet je ergens opschrijven? Nee, want we zijn genius. Ik schrijf het erop. Ja, oké. Dan schrijf erop 10, 42, 15. Ja. 10, 42, 15. Oké. Kijken of ik ook hier naartoe kan kijken. What's this? Henry Mildred Scott. Ja. En streepjes die links moeten staan. Ja, de eentjes naar links, eentjes naar rechts en eentjes naar beneden. Zijn dat klokwijzers? Nee, want een klok heeft geen drie wijzers. Nee, maar misschien is het één lange wijzer die steeds aan de andere kant op staat. Eentje staat er om kwart voor ongeveer, eentje staat er op 10:00 en eentje staat er over kwart over. Zullen we misschien opvatten. Ja, ik denk dat we eerst gewoon... Henry Mildred Scott. Ik denk dat we eerst gewoon door moeten gaan en later gaat het kwartje wel vallen, denk ik. Als we bij een situatie komen waarin we dit kunnen toepassen. Vind je hier een verdieping hoger nu of zo? We hebben deze... Oh, we konden nog naar achter helemaal, waar we eerst waren en dan naar links of zo. Ja, we moeten nog even hierheen. Ik dacht ik die... Ja, die ene leeft nog. Ja, die ga ik ook even doodmaken ook. Dus als wij nu niet doodgaan, het savepunt is echt alweer tijd geleden. Dus... Ik ga hier naar beneden een 7. Ik ga nu naar beneden een 7. Langs de pace dan. Ja, maar ik ben er niet. Eens kijken, waar is die trap ook weer? Ja, gewoon hier naar achter. Ik kom erbij toch? Even 7, want straks gaan we dood. Dat is nieuw. Daar komen we vandaan toch? Volgens mij wel, ja. Fuck this shit. De kaart van dit. Hij doet het. Waarschijnlijk moet ook kunnen ook kaarten vinden van dit. Ja. Oh, er zijn verschillende zones nu al. Ja, oh, dat had ik nog niet gezien. Oké, dan moeten we heel erg cautious zijn. Is dit je blokhouding? Nee, dit is. Ik weet niet. Het is wel mijn battle stance. Oké.
gewoon gelijk op dingen slaan als je het ziet. Dat is met die pop volgens mij. Tada. Oh nee, dat is de trap. Dat is de trap in, nice. Dan ga ik nu naar beneden opsteken. En dan zien we daarna wel weer verder wat we doen, want dan overleven we tenminste. Waar is het statement? Hier. Nice! Override. Oké, we gaan weer naar boven. Of we kunnen ook daarin. Nou, gaan we niet buiten. Oh, nee, is dat buiten? Ja, volgens mij wel. Wil je het laatste scherm zien? Nee. Laten we eens van hier gewoon. Ik ken die voetjes wel. Even kijken wat voor geheimen dit gebouw nog meer voor ons heeft. We kunnen ook nog een verdieping hoger natuurlijk. Laten we eens gewoon de verdieping gewijzigd afwerken. Een beetje structureel werken. Want blijkbaar zullen we straks de hele tijd heen en weer gaan rennen naar plekken waar we het zien hebben. Weet je in ieder geval dat er een kamer met een klok belangrijk is, sowieso. Ja, een kamer met een klok en drie namen en één van drie namen. En drie, Mendry en Scott. En deze deur was locked, want ik ga nu de verkeerde kant op. Je merkt wel heel erg dat, zeg maar, door de jaren heen, dat spellen je veel meer aan de hand nemen met waar je heen moet. Omdat oh, hier was ik al geweest. Dit is wel een geval van, je moet heel veel zelf uitzoeken. Tenminste, ik... Oké, ik ga hem slaan, hè? Ja. Toch gesaved. Moet ik zo dicht mogelijk op te slaan. Mag niet kotsen. Dat is hoe wij dingen oplossen. That's how I roll. I beat them bitches. Al geweest. Al geweest. Terug. Voetjes. Hier hebben we die... dat lampje gevonden. Kut. Die kant op. Die kant op. En dan... nu we dit lampje hebben. We hebben het lampje. Zijn we ook geweest. I can't get the door open. Hier. Links een deur. Daar staat zo'n gast. Met die benen. Ja, gewoon leuk hier. Oeh, daar is Lex. Daar is Lex. Hier zit gelijk een dude. Niet kotsen op mij. Ik moet dood voordat je kotst. Oh, met een nieuw wapen af. Echt een nieuw wapen nodig. Ja, die doet echt veel te lang. We hebben gewoon een zwaard nodig inderdaad. Zo. Dat is ook irritant. Het is gewoon irritant. Hij is niet... Waar is die? Waar is die? Is die daar binnen? Is die... Oh. Ja, mietje. Ja, ik wist niet. Daar zat... Get over here. Fight me like a man. Je weet er al wachten toen hij je toe komt. Ja. Het camera-standpunt helpt ook niet even mee. Ik heb gewoon van. Jezus. Hij zit bij de deur. Oh, in de wc. Hij zit in de wc. Hij zit daar links toch? Hier binnen. Ja. Ja, dat is echt kut. Dat is echt. Nou ja, oké, ik negeer hem gewoon. Hier is niks. Hij lag iets op tafel, zag hij? In de woonkamer. Oh. Kijk. Ik weet niet waar hij is. Een glitchy ergens te zijn of zo. Ik zie niks op tafel. Ja, in de middenkamer. En hier zo, als de camera een beetje bereikt. Handgun bullets. Dat zou chill zijn als je een handgun hebben. Ja, als die handgun net zo goed werkt als de besturing, dan. Slaan! Ah, dat was echt een kans. En... Ja. Hij reageerde te langzaam. Zie je niet dit kamertje in? Ja. Ook weet. Ook twee. Oh.
Klopt, ik hou niet ingedrukt hoor. Zeker van mannen. Ziet ook? Ja, die zit daar. Ja, die andere die is lekker rond aan het spacen. I don't care. Oh, hij zit vast in het hoekje. Ah! Ah, het doet alleen maar pijn. Ah, dit is echt. Dat is gewoon. Als het te lang doorgaat, wordt dit echt de rage quitter. Ja, het is echt fuck. Oké, hier is een. Oké, een camera-standpunt en een gast met 4 benen. Terwijl ik echt geen gun met 4 kogels ofzo. Ja. Ik zal dan blij zijn als ik een gun heb. Ah! Yes! Ja! Ja! Hé, hey, mijn leven is. Ja! Ja! Blijf slaan. Kom dan. Jeez, gewoon. Dat beest is zo annoying. Ah. Dood. Ah, hij is dood. Hij is dood. Zo, dat was echt. Dat was annoying. En dat was niet eng. Dat was super irritant. Het was alleen maar super irritant omdat hij gewoon niet te pakken was. Ja, wat hebben we hier nog iets? Ja, ik heb nog meer kogels. Ja, ik kan.